Hola, hola chicas, vandaag gaan we deze nagels doen. Ik ga op een tip werken en daarom heb ik een laagje van Natural Rubber Base nodig. Zo heb ik een mooie achtergrond. Ik haal de rubber base uit en ik ga een French tekenen met witte gel polish van Ugly Duckling. Dat is nummer 44. Deze French moet absoluut niet perfect zijn. Dit is gewoon een witte achtergrond om de folie erop te plakken. Waarom doe ik dit? Omdat de kleuren zo feller komen. Als je de folie op een zwarte achtergrond plakt, dan komen de kleuren niet zo mooi fel. Dus daarom doe ik dit. Ik ga uitharden en daarna ga ik nog cleansen. Waarom? Anders maakt de foil gel maakt een reactie met de gel polish. Ik weet niet waarom. We leggen een dun laagje van foil gel van Urban Nails. En ik ga uitharden voor 2 minuten. Dus heel mooi, heel dun. Enkel op het wit. En uitharden. Ondertussen heb ik hier deze folie. Deze heb ik van Anja gekregen. En ik ga de folie knippen, want ik wil enkel de 2 roosjes. De rest zie ik niet zo graag. Ondertussen is de gel al uitgehard en ik zet de folie hierop en ik duw met mijn vinger. Als jullie vinden dat de folie goed geplakt is, dan verwijderen jullie de rest. Oké? Ik ga hier een extra stap doen. Dus een beetje matte topcoat en cleansen, want zo kan ik makkelijker zien hoe ik teken. Dat ga ik doen met gel polish nummer 43 en de detailer 2 van Ugly Duckling. Ik ga hier allemaal met zwart doen. Dus als jullie zien, is heel makkelijk als je een matte topcoat legt. Want zo kan je veel beter zien. En ik ga alles gewoon met zwart doen. Dus dit trucje kan je met alle soorten folies doen. Dus en je kan ook andere kleurtjes gebruiken. Ik ben niet zo van folie, maar op deze manier zie ik wel heel graag. En je kan 2 roosjes hebben zonder... Allee, het is heel makkelijk om te doen eigenlijk. Deze folie kunnen jullie bij Virginie Collard kopen, denk ik. En ik denk dat ze dat heeft. Ik weet niet, misschien bij Urban Nails ook. En niks. Gewoon je fantasie laten gaan. Dus ja, op deze manier heb ik deze nagel gedaan. Als ik klaar ben, ga ik nog een laagje van een matte topcoat leggen en cleansen. En daarna kunnen jullie een paar steentjes of ik ga caviar gebruiken. Met de Gem Gel van Urban Nails ga ik een rijtje caviar plakken. Eigenlijk 2 rijtjes. Ik ga 2 rijtjes doen. Eentje boven en nog eentje eronder. En daarna met de sticket van Ugly Duckling plak ik 2 steentjes. En dit is het resultaat, meisjes. Succes met het oefenen en bye bye, bye bye.